Welkom bij Vogelen met Limosa, waar we nog steeds op het schitterende Cyprus zitten. En vandaag hebben we twee geweldige vogels kunnen filmen. De jufferkraan, die hier overwintert, en de zwarte francolijn, die hier gewoon broedt. Dus laten we snel kijken hoe dat eruit ziet. Echt prachtig. Hier staat de jufferkraan. Dat is echt een geweldig beest om te zien. Moet je zien, wat een prachtige slanke vogel. Hij staat hier nog een beetje wantrouwend te kijken aan de rand van een pad. En hopelijk steekt hij zo over. Deze vogel die overwintert op Cyprus. Daar is hij. Wat een schitterend gezicht. Hij broedt in Zuidoost-Europa, zeg maar oostelijk Rusland. En Cyprus is wel zo'n beetje het meest westelijke overwinteringsgebied. Hij is een stukje kleiner dan de kraanvogels. Die we ook al eerder hebben gezien in mijn vlog. En hij zit strak in het pak. Bij kraanvogels zie je dat hij zo'n hele wilde struisvogelpluim hebben aan hun kont. Maar dat hebben jufferkranen, die hebben dat niet. En ook die mooie bakkenbaarden, die zijn schitterend. Ze missen de rode vlek op de kop. En ze hebben naar verhouding een kortere nek en een iets wat kortere snavel. Je hoort op de achtergrond het eilige chillen van een graszanger. Typische gebied van deze open vlaktes. Heel mooi ook die sierveren die over de borst lopen. In de vlucht lijken ze ook erg op kraanvogels, zijn ze moeilijk te determineren. Maar zo dichtbij, wat een buitenkansje. Daar gaat hij. Hier heel ver weg, je ziet al hoe de warmte de lucht verstoort. En je hoort hem ook, de zwarte francolijn, een prachtige hoenderachtige, die algemeen broedt op Cyprus. En hier zien we hem dichterbij, een mannetje. Zwarte voorkant en zwarte hals. En dit is de kenmerkende roep, die hoor je echt overal. En een rood-bruine halsband, witte vlek in de wangen. Algemene broedvogel van beetje dat akkerland met veel gras en struiken. En buiten de broedtijd zijn ze behoorlijk schuw. Maar het is nu broedtijd, baltstijd. En dan hoor je dit door het hele landschap de hele tijd roepen, schitterend, schitterend beest, maar ik ben een enorme hoenderfan, dus ik ben een beetje bevooroordeeld. Erg leuk dat we die zo goed van dichtbij hebben gezien. Nou, dat was het weer voor deze keer. Tot de volgende keer. Dag!